Oh my god, ik trek! Het gaat dus over Fries zwemwetter. Als we weten of het zwemwetter skin is, wat mag dat dan? Ja, ik wil natuurlijk wel even wat vet dan, dus ik ga flyboarden. Nou, dit is het elektrische flyboarden. Oké. Als je het flyboard helemaal aan hebt, dan glij je via het glijbaantje in het water. De startpositie is op je buik. Dus je begint eigenlijk met een schoolslag, zonder dat je je voeten kan gaan gebruiken. Je wil eigenlijk als een potlood zo recht het water uitkomen. Waar ben je het in? Koudem. Beide? Klimbeem. Woehoe! Joet gaat het over zwemwetter. Hast een beetje van zwemmen in de zomer? Ja, heel erg. Ja, en weet je dus dat vooral? Nou, in het handicap hebben we verschillende plekjes waar ik wel eens mooi ga zwemmen. Als ik op de sub ga, maar mijn zus dan ging wel eens vlakbij een pool ergens zwemmen. Maar ik heb altijd heel verschillende zwemplekjes. Lisa, als je in het wetter springst, hoe springst je er dan in? Bommetje. Oké, en wat nou als maar het bommetje een flinke hap wetter naar binnen werkst? Denk je dan ik, oh, paniek, of maakt die dat net niet? Nee, wat ik zie, wat ik zie ik. Ik heb wel wat happen van het wetter gehad, denk ik. Dan ben ik wel nieuwsgierig. Wat zit er eigenlijk in het wetter? Nog maar één nooit laptop. Nou, in dit wetter zus ik gewoon stikjes zitten en zo. Ik denk net dat dat helemaal goed is. Bah. Maar dan ben ik wel benieuwd, is dat wel goed om dit wetter binnen te krijgen? Daarom gaan we nou naar Wetterskip Friesland. Hoi. Hoi, Minke is dit. Ik ben Minke. Ik ben ja. Joyske. Hoi. Ik heb hier een flesje met wetter en Jo binnen Do, dit is van Wetterskip Friesland. Ja. Wat is dat precies, maar wetter? Nou, wij onderzoeken de kwaliteit van het wetter. En dit is gewoon zwemwetter? Ja, Van het zwemmest? Ja, zeker. Ik heb denk ik wel een hapje van binnen krijgen. Ja. Maar is dat dan een probleem en hoe onderzoek je dat? En... Nou, dan zien we eerst naar bacteriën en dan is de poepbacterie nemen ze dat zien we naar. Dus dan zetten we ze in en we zien naar de blauwalgen. Okay. En dat binnen planten, hele lietse plantjes, die kist. Ik zou wel niet wetter zien. Maak het wetter wel wat groen. Ze nemen ze blauw, maar maak het wel wat groen. Normaal wordt het 2 dagen voordat de uitslag bekend is. Maar we hebben het wetter al eerder onderzocht, Farid, dus dan kunnen we nu even naar de uitslag zien. Als ziekwist van wetter, hoe kent het dan? Ik denk dat het dan heel vies wetter is. Vies, wat zit erin dan? Dwingen. Maar gewoon iets wat dat net goed is voor die. Denk je dat dat vaak gebeurt, dat mensen ziek worden van zwemmen? Nou ja, ik denk wel als ze zwemmen bijvoorbeeld in blauwalgen of zo. En wat is er dan gevaarlijk daarom? Dat weet ik net precies, maar ik heb wel jet als de ziek van kerst willen. Dan is misselijk, denk ik. En dan diarree of zo. Oké, nou, ik zeg blauwe stippen. Klopt. Wat zijn de blauwe stippen? De blauwe stippen, dat houdt aan dat er bacteriën in groeit binnen. Oh. Dus die tellen we dan. En Ja. dan rekent een computer voor ons uit dat het te vol in zit of niet. Dat betekent dat er dan die poepbacterie en die blauwe, dat in die fjetje stippen zit. Alleen nog de poepbacterie, de Oh. E. coli. Oh, oké. En dan wordt er voor de zwemwetten zit er een grens. En daar zitten deze wel onder. Want wat gebeurt er als die in wetter zwemt wat net veilig is?
Als het net veilig is, dan kerst te volle bacteriën hebben, dan was het ziek. En met blauwalgen dan kerst ik echt jok te krijgen. Oké. Want En wat binnen plakjes. die blauwe algen eigenlijk? Ik jij er altijd wel heel soort toe, maar wat is dat? Dat zijn eigenlijk hele lietse, nou ja, algjes, de lietse plantjes. En die zitten gewoon saai. Ik wil niet wetten, maar met het hele mooie werk en het hele grote wolkenvormje en hele dikke drijflagen. Oké, want waarom komen die op sommige plakken voor en op sommige plakken dan net? Ja, dat is met de warmte en hoeveel voedingsstoffen er in het water zit. Daar ben ik vreeg via Instagram bij zij het liefst zwemmen. En nou, dat kregen we antwoorden s'avonds bij de zwetten of op het strand in Lemmer. Maar nou ja, waar onderzoek je hem al hier en onderzoek je hem die plakken ik? Wij onderzoeken een 30-tal zwemplakken door de hele provincie heen. Dat zetten ze al hier op zwemwetter.nl. Oké. Dus daar kun je op zien als de wetters veilig binnen en als misschien een bacterie te heeg weer. Al wat op te volle van die blauwalgen is zitten. Nou, er zit dus nog wel wat smargens in het water en dus ik algen. En ik heb je wel een slokje van de hand, denk ik. Is dat een probleem of net? Valt wel wat mee, denk ik. Oké. Want de bacteriën die weer net zo heeg en je zit ik net heel volle van die algen in. Dus ik denk dat het wel wat mee valt. Oké, mooi zo.